Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. There's a party on the block and if I know myself, I'm coming over. I don't care about my plans tomorrow. I ain't there to be sober. The one shot, two shots, get a little wavy. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast onder tafel. Dit keer had het natuurlijk alles te krijgen met een evenement. Komende vreed namelijk in Neushoorn is weer het Phoenix Festival. Voor de tweede keer zal het georganiseerd worden. Het is een beetje een showcase festival van popmuziek uit de provincie. Wij ren genoeg om hier van de founding fathers en hier van de organisatoren uit te nodigen. Titus van het Veer, ik ken hem al behoorlijk wat jaren, heel erg actief als ZZP'er in de culturele sector. Onder andere bij popmuziek dus, streetfestival, kunstwerk en zo kijk ik eigenlijk wel trokken in. Leuk, dus best welkom. Dankjewel. Ik ben ook in loondienst hoor, dus niet alleen maar ZZP'er. Oké. Nou ja, zelfstandig ietsieburg jij erbij hè? Ja, en als je 3 verschillende werkgevers hebt, dan moet je sowieso heel fragmentarisch werken en projectmatig werken. En dan voelt het soms als ZZP'er misschien. Ja, ik zou zeggen een facturen sturen, maar dat valt dan weer thuis. Dat valt wel weer mee. Ja, dat vind ik op zich wel fijn hoor. De administratie, als ik het niet hoef, dan liever niet. Nee, precies. Ben dit hele drukke dagen, weekend, man voor jou? Ja, eigenlijk wel. Het is rond dit tijdstip, dan organiseert sowieso Friesland Pop heel veel. Maar ik zit met het Straatfestival ook altijd aan een deadline vast qua programma. Nou, dat Phoenix Festival, dat moest ook eigenlijk in 1,5 maand even opgetuigd worden. Dus eigenlijk ligt het nadruk wel op het voorjaar voor mij qua drukte. Ja. Ook omdat je met kunstwerk weer aan de schoolseizoenen vastzit. En ook juist in deze maanden heel veel gebeurt op scholen. Ja, nou, ik wil van alles wat weten in ieder geval. Want we proberen een beetje een beeld te schetsen van waar het ook bist. Maar eerst even de aanleiding, de kapstok. Want dat is dat Phoenix Festival. Ja. Jarenlang weer het Freeze Festival. Weer prachtig mooi. Verschillende zalen, harmonie. Ja. Een aantal jaren. Dat is stoppen. Waarom eigenlijk? Nou, een van de dingen was... De schaal van de harmonie bleek wel heel lastig om met alleen Fries talent te vullen. Dus we hebben op een gegeven moment ook wel de stap gemaakt om met landelijke headliners en soms internationale headliners te doen. Maar de druk bleef wel heel hoog en de focus verschoof een klein beetje. Dat het eigenlijk spannender was voor ons om het programma, of tenminste om zoveel mensen binnen de harmonie te trekken, dan dat we de focus hadden op het Friese talent, wat we juist willen showcesen. Dus we dreven een beetje af van waar het om ging. We hebben wel de overstap gemaakt naar Neushoorn om iets kleinschaliger te kunnen werken. Toen zijn we wel in eerste instantie nog meerdaags gegaan. En daarmee bleef het probleem een klein beetje. Dus uiteindelijk, waar we nu zijn, dit heeft ook 2 aanlopen gehad hoor, want we begonnen met het Free Festival 2 jaar geleden en die is afgezegd wegens corona. En vorig jaar hebben we dan Phoenix, nou ja, het zit een beetje in de titel, herrezen uit de as. Het was wel het idee om juist weer die Friese talenten als basis te nemen en niet meer te zoeken naar grote headliners. Gewoon de focus op al het mooie wat Friese talenten, wat er allemaal speelt, in alle diversiteit, om dat een plek te geven. Ja. En nou ja, eigenlijk is dit voor ons gevoel, denk ik, de eerste editie die inderdaad helemaal weer zelfstandig is. Want vorig jaar trokken we nog een beetje op met de Frisian Metal Night. Dus dat was de pilot. En nou hebben we eigenlijk weer een heel mooi festival. Het voelt ook wel een beetje vertrouwd weer richting Freeze. Omdat we ook weer dezelfde soort vragen aan bands kunnen stellen. Dezelfde soort programmalijn hebben. Alleen kleiner. Heel betaalbaar. En echt de focus op het Friese. Ja. Ja. Bij Freeze weet ik dat je met de zijsleven in bepaalde vragen hoe een artiesten. Ja. Dan kreeg je bijvoorbeeld vragen om een leuke combinatie te doen. Of een bepaald project te vieren. Dat doe je hem dus weg? Of hij hem intussen dienen? Wij hebben inderdaad dit keer wel bands ook weer gevraagd van denk na over wat je als band zou kunnen en willen op dit festival. Het is ook een beetje tweeledig. In het grotere plaatje, en er is ook onderzoek naar geweest, bleek dat Friese bands binnen de festivals die we allemaal in Friesland hadden, best wel lastig een plekje konden vinden. Dus daardoor was voor ons ook echt het animo heel erg belangrijk om weer een festival echt voor Friese acts te hebben. Maar dat biedt dan ook de ruimte dat als je dat eenmaal hebt om bands te vragen van nou, wat zou je heel graag willen? En los van een optreden kun je bij jezelf nagaan
van wat maakt een optreden voor jou mooier, interessanter? Kun je inderdaad samenwerken met andere partijen? Kun je iets met visuals doen of met decor? Dus we hebben wel gericht dit keer ook weer die vraag gesteld, ja. Kun je een voorbeeld nemen van een band die wat gags dwaan gaat? Nou, we zijn al een tijdje bezig met de band Ter Ziele. Dat is dan het harde segment. Ja, lekkere gitaren. Ja. Wat dat betreft is het een heel breed festival. Maar zij hadden wel zin om of met verschillende zangers te werken of met visuals te werken. En nou was ik al een tijdje geleden bezig met een animator die op dat moment een video zou willen doen voor Kjeld. Wat ook een stevige band is. Dat ging toen niet door. Dus ik had automatisch het linkje gemaakt van nou, volgens mij moet ik die twee gaan koppelen. En kijken of daar iets moois uit rolt. Nou, ik zie nu allemaal stils op internet voorbij komen. Dus men is in drukke voorbereiding. En volgens mij wordt dat heel tof. Ja, leuk. Goed, het Phoenix Festival. Rijn er nog een dijk minuten noemen, want ik ken die ik als muzikant. Lang geleden, ja. Ja, lang geleden. Ja. Ooit de band Lawn. Zeker. Volgens mij het Gerrit met die broer zit erin, Job. Ja, klopt ook. En ik word redelijk gitaar georiënteerd wat, hè? Ja, we hebben wel even... Hoe wie die band ontstaan eigenlijk? Ja, dat is een goeie. Dat weet ik soms zelf ook niet helemaal meer. Het wie er gewoon. Nou, dat niet. Ja, eigenlijk wel. Maar even op de klassieke manier. Want je gaat gewoon als vrienden die dezelfde muzieksmaak hebben, ga je gewoon eens een keer van de gitaar omhangen in de oefenruimte, een biertje erbij en je gaat wat spelen. En we hadden niet gedacht dat na 2 jam sessies het leuker zou worden dan dat. Maar het werd heel snel creatief. Dat je ook dacht van, ja, wij komen wel met ideeën waar wij meer mee willen doen. En we zijn geen Spinal Tap, maar we hebben best wel wat muzikanten, hoe noem je dat? Versleten inmiddels. Ja. Maar, en muzikanten humor? Ja, nou ja, dat sowieso. Dat is Spinal Tap natuurlijk, hè? Ja. Nou ja, goed. Volgens mij is het, als je bijvoorbeeld op tour gaat, zodra het busdeurtje dicht gaat en je rijdt weg, dan is het IQ in de bus al met 10 punten gedaald. Ja, dan krijg je kilometer wordt het er net beter op. Precies, dan krijg je bandhumor. Maar eigenlijk begon dat gewoon op die manier wel te lopen. Het was een vriendenclubje, een biertje, een beetje gitaren en op een gegeven moment hadden wij toch wel een soort stoner rock bandje. En het is wel langzaam geëvalueerd en steeds meer indie rock. En steeds meer richting de popkant op. Zodat we, onze podia werden groter, ons publiek werd ook net wat anders. Maar ja, dat ging jarenlang heel tof. Ja, je hebt best hartstikke leuke dingen doen. Absoluut, goeie albums uitgebracht, leuk optreden. Ja, ik ben ook heel blij dat ik gewoon de meeste podia in Nederland van binnen heb gezien als muzikant. Als muzikant, ja. En dat maakt het ook wel makkelijker in mijn werk voor Friesland Pop om hun kant van het verhaal te begrijpen. Ik moet wel zeggen, de wereld toen is totaal anders dan de wereld nu. Niet alleen met wat er in de wereld gebeurt, maar ook hoe het muzikale landschap eruit ziet. Wat je moet doen als band, waar je over na moet denken. Wat ik al zei, wij begonnen gewoon als vrienden biertje en hadden op dat moment niet nagedacht over wat je op podium aan moest. Dat begon pas na een jaar of 5. Misschien moet je daar eens ook op letten. Hoe je op podium staat, wat je doet. Maar ook je uitingen naar buiten. Wat laat je zien in posters of in online. De internet stond nog in de beginschoenen, maar je moest er wel vrij snel mee bezig. Dus je ontwikkelt je gelijk met de muziek ook een beetje als soort entrepreneur of zo, of ondernemer. Van hoe zet ik mijn muziek in de markt? En daar zijn nu allerlei handvaten voor, maar wij moesten gewoon pionieren, gewoon maar wat doen en kijken wat werkt. Had het die geholpen in die zin dat nog met al die projecten waren best, bijvoorbeeld Friesland Pop, werkt met keuzwerk, dat is wat breder en misschien nog horen hoeken, maar toch, hoe pak je iets aan, hoe kun je iets verkepen, wat het nou schilderij of muziek is, maar de culturele sector in zijn brede zin van het woord, had het die geholpen, dus zelf... Ja, moest zelf aan de bak voor die eigen muziek. Dus. Ja. Nou, er is, wat ik al zei, er is wel veel. De wereld is zo veranderd dat er heel veel is. Dus je moet het wel gaan halen. Waar wij gewoon als bandje op dat moment mee speelden, dat je het zelf een beetje moest uitvinden. En die proactiviteit, die heeft mij wel geholpen en alles. Dat ik over na ging denken. Alles wat ik deed, dat had iets van, waarom doen we dat? En wat kan ik eruit halen en hoe kom ik daar? En eigenlijk moet iedereen dat nu ook doen. Alleen, ik vind het nu makkelijker om bepaalde dingen aangereikt te krijgen. Want als je inderdaad richting coaching wil, dan of hoe je op het podium staat, of kun je misschien een workshop doen in social media marketing. Dat was er in die tijd van ons niet. Je kunt het wel halen. En in die tijd waren wij gewoon zelf conceptjes aan het bedenken. Ik weet, voor onze laatste plaat heb ik een concept bedacht. Om te kijken hoe ik die plaat meer kon verkopen. Dat is echt een online websiteje had ik gebouwd waarmee mensen konden aangeven als ze naar een show komen. Hoe meer mensen aankomen, hoe lager onze merchandiseprijs werd. Dus dat was een soort
sociaal experiment bijna. Dat mensen elkaar gingen opvolgen. Gaan we ook allemaal naar die show? Ja, want als we met 100 komen, dan hebben we het cd voor €5. En als we met 150 komen, dan hebben we het cd voor €3. En zo hielp ons dat om die zaal vol te krijgen en onze merchandise. De inkomsten bleven gelijk, want die prijs daalt, maar meer mensen kregen die cd. Dus dat maakt voor ons niet zoveel uit. Alleen die zaal was veel voller. Dus hadden we meer entree. En zo hebben we best wel wat cd's verkocht. Ja. Zo kent ik werken. Ja. Prachtig mooi verhaal. Een van de acts die het op het Phoenix Festival stenen draaien we super correct. The Cool Quest. Yes. Intussen een redelijk veteranenband toen worden. Ja. Ik associeer ze nog steeds als jonge band, maar ik ben toch meer correct. Nou, die ben ook een behoorlijke tijd onderwijs. Klopt. En uit alle hoeken van het noorden wel een beetje bij, hè? Ja. Ja, volgens mij komt de zanger hiphopper Vincent, dacht ik, uit Bolsward oorspronkelijk. En ze gaan altijd mee, want in de tijd organiseer ik de kleine prijs nog. En toen deden zij mee onder andere naam. Ik dacht Mixtape, dat weet ik niet helemaal zeker. Toen werden ze tweede. Toen won Mr. Wallace, geloof ik. Maar ja, dat laat maar zien dat zo'n band, als ze de lange adem hebben en die stijgende lijn weten vast te houden, dat het heel lang gaat, goed gaat. En een geoliede machine. En live zit het echt als een hoes. Dus Ja, de Cool Quest. Leuk dat het mijn naam hast. En echt leuk om te draaien trouwens. We gaan even naar de volgende act die ik op het Phoenix spelen zal. Seal. Of Seal. Ja, nee. Ik zeg Shell. Maar ja, ik Shell weet, mag voor mij ook. Ik Ja. vind het prima. Ik zeg C-I-E-L. Dat is dan Ja, in ieder geval dat hoe het schreeuwt. ja. Vrije zinnen zit erin? Klopt. Volgens mij oorspronkelijk uit Groningen, maar met name muzikaal hier in Leeuwarden een beetje gevormd, denk ik. Want Michel die zat ooit in de band Zwerva. Michel Hendricks. Ja, Michel Hendricks. Heeft volgens mij ook meegedaan aan de Kleine Prijs en gewonnen. Dus voor ons ook al wel iemand die op ons vizier zat. Toen die band op laag pitje gesteld, dat is volgens mij naar Engeland gegaan, Brighton. En heeft daar een nieuw muzikaal gezelschap opgericht. Ik heb het altijd een beetje gevolgd. En ik vind het heel tof dat een band gewoon, dat zij in dit geval gewoon die stap maakt. Dat is gewoon lef hebben, denk ik. En dat zo'n band langzaam groeit. Want je hoort de geluiden van oké, er komt een Showcase Festival, een klein toertje. We doen Londen aan. En op een gegeven moment kom je weer terug in Nederland, doe je een paar shows. Tot waar het nu staat. En het is heel tof dat een band zich zo kan ontwikkelen. Want er staat een tour met Blood Red Shoes door heel Europa. Ze stonden op Noorderslag. En volgens mij is nu net, ik dacht Paaspop, maar in ieder geval Douwpop en Zwarte Cross aangekondigd. Dus wij waren gewoon heel blij om haar. We hebben geprobeerd haar terug te halen. En het is gelukt. Dus daar ben ik ook heel blij mee, ja. Baby, don't you know that I was up all night waiting on the sofa for you to arrive? Why don't you say that it's alright? Baby, don't you know that lately I'm so Baby, alone. don't you know? Seal. Tim, kijk hoe je dit spreekt. In ieder geval is het een van de bands die op het Phoenix Festival spelen zullen. Komende vreed. Dat gaat uit van in ieder geval Friesland Pop, Duitshoorn en alles wat maar annex is met de Friese popmuziek. Een mooie showcase. Festival zit ik er maar even bij. En om daar even wat inhoud rond te aan hak. Titus van het Veer uitnoegen. Hij weet van alle acts wat, maar zat je hem weten met dit soort programma's. Ben ik wel even nieuwsgierig naar de persoon die het achter zijn organisatie school gaat. We hinten even over die muzikanten besteden. Ja. En ik zeg, maar dat heet ik van LinkedIn naar TU Delft. Oh, je hebt daar even een studie gedaan. Ja, ik heb me toch even verdiepen. Ja. Moet ik uitleggen? Ja, ben ik wel benieuwd. Nee, hoe komt hij van de TU Delft in de popmuziek te landen? Nou, kijk, ik heb wel altijd iets met cultuur gehad. Alleen ik wist nooit wat ik na mijn middelbare school Bogeman sneek, wat ik daarna ging doen. Ik ben in een blauwe maandag rechten gaan studeren. Daar ben ik echt na een jaar bijna huilend weggelopen. Dat is overdreven, maar dat was hem gewoon niet. Dat die hem net, nee. Nee, ik ben uiteindelijk richting kunstgeschiedenis gegaan. Dus eigenlijk ben ik afgestudeerd architectuurhistoricus. Want ik zeg, het woordje architectuur, ik al Delft komen en arts. Ja. Oké, maar dat meer de geschiedenis komt meer. Ja, echt de bouwhistorie. Okay. Dus over stedenplanning tot klassieke architectuur, moderne architectuur en hoe bepaalde ontwerpen tot stand zijn gekomen. Dat is eigenlijk mijn professie ooit.
En vanuit dat perspectief ben ik ook in Delft terechtgekomen, omdat we daar specifiek met monumentenzorg en hoe dakconstructies in elkaar zaten, we extra colleges hebben kunnen volgen. Echt gericht op monumentenzorg, monumentenrecht. En binnen die hoedanigheid heb ik ook nog wel een tijdje bij de Rijksdienst Monumentenzorg gewerkt. En ben ik ook bijvoorbeeld in een stad als Kampen en Haarlem, ben ik gewoon langs de deuren gegaan om monumenten te inspecteren. Oké, inspecteur. Ja. Nou, inspecteur is zwaar woord, maar wel rapporteren. Want wij waren toen bezig binnen een groot project om alles wat de Rijksdienst Monumentenzorg, dat klinkt als een hele stoffige organisatie. En dat was het op dat moment ook. Want alles ging in dit soort papieren stapels van 30 centimeter hoog met allemaal vergunningaanvragen, aanpassingen. En waar we alles digitaal maken. En ik was een van de mensen die dus langs de panden moest om te kijken van wat is er allemaal gebeurd. En dat de vertaalslag maken naar een digitaal systeem. Dus ja, dan moet je iets van monumentenzorg weten en hoe een situatie eruit ziet. En je moet iets van digitaal weten. Ja. Wel leuk. Zeker in dat tijdsgewricht van nou, we hebben heel wat binnen met de oergang eigenlijk van het analoge naar het digitale. Ja. Nou ja, en hoe analoog was het met oren panden natuurlijk. Ik bedoel, dat is ouderwetse maar kind. Dus het klinkt wel boeiend, moet ik zeggen. Het was ook wel boeiend. En sowieso vind ik altijd de nieuwe media inzetten voor hoe je dat kan gebruiken richting geschiedenis. Want eigenlijk ben ik ook afgestudeerd op een soort, ook een pioniersactie. Ik had een aantal ontwerpen van moderne architectuur. Een ontwerp, volgens mij was dat het Beursgebouw in Amsterdam. Daar is een prijsvraag geweest. En er waren wereldberoemde architecten die daar een ontwerp voor hebben aangeleverd. En ik heb onderzocht waarom men uiteindelijk heeft gekozen voor ontwerp A, wat gewonnen had, en niet B en C en D. Maar wat ik heb toegevoegd is dat ik voor de eerste keer een 3D-animatie heb gemaakt van die ontwerpen. Dus ik heb alles opgetrokken in 3D, zodat je eigenlijk helemaal rond al die ontwerpen kon gaan en hoe dat dan in de huidige stad als Amsterdam, hoe dat dan zijn plek had gekregen. Dus ik kon eigenlijk aantonen door digitale technieken waarom bepaalde gebouwen in de toekomst beter misschien waren geweest dan uiteindelijk gekozen ontwerp. Dus zo heb ik de moderne technieken ingezet in mijn vakgebied. Ja, fascinerend. En dat deed ik toen inderdaad bij de monumentenzorg ook weer. Ja. Maar ergens komt er een oorslag. Ja. Richting cultuur. Nou ja, deze is cultuur, maar even een oor invulling. Ja. Dus Safir Fort is het al je net natuurlijk. Maar het is wat oors dan in ieder geval in projecten en muziek te horen te komen. Klopt. Maar ja, zo is ook mijn hele carrière een beetje geweest. Een soort flipperkast? Of ik noem het een beetje een soort slalom. Zoals een Alberto Tomba die tussen allerlei paaltjes door skiet. Ja. Want ik heb ook tijdlang in de IT gezeten als websiteontwerper. En eigenlijk was dat, toen dat ophield, heb ik echt afslag gemaakt richting muziek, cultuur in de breedste zin. Puur toeval? De crisis een keer een leuke kans of een vraag van moest je dit doen? Of wie het echt een hele bewuste carrière move? Nee. Dingen overkomen mij meer dan dat ik ze heel bewust kies, kennelijk. En ik ben altijd van, als ik het tof vind, dan ga ik het doen. En niet zozeer van, ik moet daar zijn in zoveel jaar en dan moet ik dit en dit. Dus in dat geval hield mijn project met de monumentenzorg op. Maar ik kreeg een vacature onder ogen bij Friesland Pop, waar ik juist met een websiteje voor een aantal uur iets moest doen. En dat kon ik combineren op dat moment. Die wel een beetje een connectie is, maar. Ik hield van muziek, zat in een bandje en er was een website. En dus volgens mij voor 7 uur per week of zo. Dus zo ben ik daarin gerold. En dat is langzaam gegroeid naar wat het nu is. En voor het project komt het oren. En ja, meer uren. En het Festival en wat voor concerten bij Keunswerk. Ja. Bij Keunswerk, is dat echt muziek gerelateerd? Nee. Ik zit er bij afdeling communicatie. Ik ben daar zowel creatief producent, dat je echt wat dingen moet organiseren, als dat je echt een communicatierollen hebt. En daar zit ik bij het team van cultuur-educatie. Dus ik ben met name voor voortgezet onderwijs. Ondersteun ik de projecten die we daar doen en hoe we dat dan in de markt zetten of communiceren. En als iets georganiseerd moet worden, dan help ik daar ook mee. Maar dat heeft wel linkjes met het creatieve, alles wat we op scholen doen in creativiteit. En bijvoorbeeld de dingen als de kunstbende is er annex aan. Dus er liggen overal linkjes. Ja. Nou ja, als er 2 beroepsgroepen heel slecht ben in marketing, ben wel muzikanten en kunstenaars net volgens mij. Die kennen we wat heel broek hoor. Ja, wat zal ik daarop zeggen? Of dat heel wat verloren intussen? Nou, wat ik straks ook al zei, dat is wel wat veranderd. Ik heb het idee dat is heel wel matten natuurlijk. Ja, dat is het. Muzikanten het is hebben meer dwang eigenlijk volgens mij. Nou, het is een beetje opa verteld. En een hele hoop muzikanten werkten misschien zo dat wij gewoon een plaatje maakten en dan ga je toeren en je hebt een label en een manager en heel veel wordt voor je gedaan. Maar tegenwoordig zijn alle muzikanten zo met de, niet waan van de dag, maar met wat ze nu moeten doen. Het is vluchtiger.
Mensen brengen ook veel vaker een single uit en het gaat veel met streamingdiensten. Maar dat houdt in dat je constant zichtbaar moet zijn. En omdat je constant zichtbaar moet zijn, moet je ook serieus na gaan denken hoe je jezelf communiceert met social media, wat in onze tijd nog veel minder speelde. Dus in die zin denk ik dat communicatie voor bands is zo essentieel van muzikanten. Ik denk dat misschien in de kunsten, beeldende kunst zal het misschien anders zijn, maar muzikanten moeten dat wel. Die moeten er serieus over nadenken. Ja. Dat is onderdeel van het vak inmiddels. Ja, zo moet je het verkepen. En zo moet je een festival verkepen. Zo is dat. Want we gaan naar muziek daar. Himstrovski. Ja. Laadbloeiers gaan we draaien. Of serenade trouwens het noemer. Ja. Deze stien dus. Het is een soort hip-hop act. Ja, klopt. Nou, zij hebben volgens mij de Song van het Jaar 2 jaar geleden gewonnen. Ja, van 3 voor 12 verkiezing. Ja, ik moet ook zeggen, wij als Friesland Pop zitten achter de organisatie van het Phoenix Festival. En wij denken met z'n allen na over een brede programmering. Dus ik programmeer het meestal wel, maar wij hebben gewoon, we denken met z'n allen na over welke takken en welke acts we willen laten zien. En nou heeft mijn collega Evelyn, die zit wat beter in de hip-hop. Dus wij op dat vlak kan zij mij ook voeden van deze act zou ik er nu bijzetten. Vorig jaar hebben we natuurlijk ook een festival gehad. Dus we proberen ook niet hetzelfde verhaal te vertellen. Dus acts waar wij een tijdje niets gedaan mee hebben. Of waarvan we denken dat is nu goed om te doen. En wij vonden Himstrovski en Vintage nu op dit moment de kans verdienen. Ik word hier wakker aan de kade. Met de koffie uit het raam geef ik nu graag een serenade. Aan de stad waar ik van hou bewandel ik zo weer de paden. Langs de grachten en de panden of in de prinsen langs het water. De hip-hop van Himstrovski en het noemen dat we draaien weer Serenade. Had ons te krijgen, mij nogmaals het Phoenix Festival. En een van de meesten die dat oprichten had en de programmering ik onder oren verzwart. Zit je bij mij op tafel? Titus van het Veer. Tjemurg wenachtig in de prachtige provincie Greenslaan. Maar toen zeiden ze het zelf al even. Bogeman, Snits. Ja. En Snits wie altijd de hip-hop staat van Friesland. Leeft het er nog wat, denk je of net? Er zit nog steeds een oldschool hip-hop collectief. Ja, dat wel. Ja. Maar uit mijn jeugd weet ik het met name voor de harde concerten. Ik ging naar het bolwerk voor Biohazard, Sick of It All, No Means No, Victims Family, dat soort bands. Hoeken dus. Ja. Snoeiharde gitaren. Ja, nou, ik heb daar ook Candy Dulver gezien, dus in die zin. Ja, ik ben begonnen met Dolly Dots hoor. Ja, nee, dus precies. Ik ken nog erger. Ja, nou ja. Iedereen gaat door fases heen, zeg maar. Nou, precies, ja. En die Noorleur, wie nou de echte snitsers of in omkrieten? Of die kom ik uit die hoeken wij? Ja, ik ben in ieder geval Sneek geboren. Mijn ouders wonen nog op steenworp afstand in een dorpje, Oostem, vlakbij. Ja. Maar die jeugd echt snits dus? Ja, de Bogeman was inderdaad de school waar ik naartoe ging. En het uitgaansleven daar was waar ik, bolwerk, ja, maar ook biertjes drinken en een discotheek en weet ik veel wat je had. Maar dat was inderdaad mijn bubbel daar. Ja. Totdat ik ging studeren. Ja, want Bogeman, dat klinkt haast als een muziekopleiding. Dat is net, maar enorme muziektraditie. Maar korps en jazz en big band en alle Oosterhaven. Had jij wat van mij kregen op school? Ik deed er niks mee. Dat moet ik er gelijk bij zeggen. In de zin van, je had een Big Band Festival op dat moment op school. En daar ben ik wel een paar keer geweest. En je merkte wel dat muziek leefde. Alleen het was wel heel gericht op dat segment. Het is voor mijn gevoel jaren later wel breder geworden. Maar ik ben zelf een laadbloeier. Ik ben echt eerste jaren studie pas begonnen met muziek te maken eigenlijk. Ja, dus net traditioneel via de korpswereld? Of? Nee. Sowieso wou ik gitaar leren. Ja, dan komt het met korps net z'n vieren. Nee, daarom. Dus de eerste akoestische gitaar, dat vond ik eigenlijk maar niks. Dus weer 2 jaar niks gedaan en toen een elektrische gitaar gekocht. Mijn ouders zagen dan ook al van, weet je, dat wordt toch weer niks. Maar dat bleef ik wel doen. En daar is de rest uit voortgekomen uiteindelijk. Wat water tussen draait? Is die de radio of aan de platen draait? Ja. Wat is een beetje de soundtrack van de jeugdwest in dat opzicht? Mijn vader is heel erg met de klassieke muziek bezig. Altijd al geweest, nog steeds. Bouwde ook Bach is inderdaad staat hoog op nummer 1, ja. Maar hij heeft ook zijn eigen instrumenten gebouwd. Huisorgels, klavcymbals. En een van zijn orgeltjes die werd heel vaak verhuurd. En dan trok hij het land mee in richting de Matthäus Passion. Want dan hadden ze dat ding nodig. Dus Bach was wel een belangrijk iets, ja. Maar er was natuurlijk ook gewoon wel de standaard popmuziek wat voorbij kwam. Het is niet zo dat de radio elke dag aanstond bij ons.
Ik heb wel echt mijn eigen muziek en wat ik tof vond moeten vinden. Want dat vond ik daar, hè, als jeugd ga je ook nog in eerste instantie afzetten tegen je ouders natuurlijk. Als je Bach leuk vindt, dan doe ik wel een metal shirt aan. Dat krijg je dan ook. Vandaar toch Biohazard en dat soort bands. Hè? Ja, bijvoorbeeld. Maar tof is wel dat op een gegeven moment komen wel wat dingen bij elkaar. Omdat mijn ouders en mijn vader met name heel erg goed gehoor heeft over hoe orkest en muziek moet klinken. Toen wij eenmaal met de band zo ver waren dat wij echt een professionele studio in gingen. Dan gingen wij hoe noem je dat, de proefopnames, de afmixen, eerste afmixen, liet ook altijd mijn ouders luisteren. En mijn vader gaf dan ook wel heel bruikbaar commentaar. En op een gegeven moment dan kon je ook nog een keer in de kans komen dat je met een orkest kon spelen. Nou, toen vond ik helemaal dat die wereld bij, want toen we bij elkaar kwamen, toen heb ik echt ook dat allemaal aan mijn ouders laten horen. En ik wist precies van, mijn vader die zei van, je moet misschien die cello's dit en je moet dat. Dus op een gegeven moment heb je het over je eigen muziek. En dan, het begon uit uiteenlopende werelden, maar het komt mooi bij elkaar op een gegeven moment. En dat was wel, dat vond ik wel heel tof. We zitten midden in de tijd van de passie trouwens. Ja. We hebben linksom, rechtsom oerlop viert momenteel. Ja. Van Friestalige passies tot de traditionele. Best staren zo nog vier dat ze al eens hindergeest of had dat nog even tijd nodig? Ik denk dat ik daar op dit moment de rust voor zou moeten hebben die ik nu niet heb. Nee. Maar ik heb wel de nodige Matthäusen dus vanwege mijn opvoeding ook meegemaakt. Ja, maar oké, dan komt er wat verzet natuurlijk. Maar dat verzet moet... weer op de terugweg bij mij of net? Nou, sowieso hou ik wel van heel sfeervol en klassieke muziek. Ik vind Bach wel, dat is wel de top league. Ik moet zeggen dat is voor mij wat minder toegankelijk dan postklassiek. Want je hebt ook tegenwoordig een hele genre met jonge muzikanten die hele mooie pianomuziek maken. Van Oliver Arnolds tot Niels Vraam, Joep Beuving, al dat soort namen. En daar luister ik heel graag naar. Alleen ik vind dan Bach, daar moet ik echt wel meer tijd voor nemen. En dan moet ik me in kunnen, zeg maar zo, onderdompelen. Wil ik daar een beetje... Ja, toch geen behang? Nee, dat doe je niet er even bij. Nee. Zo voelt het voor mij. Sommige delen wel, maar Matthäus Passion zeker niet. Het is een verschrikkelijke vraag, maar ik dom toch. Als het ooit in de popmuziek, en ik bedoel net letterlijk hetzelfde niveau, maar ooit eens een keer toch van dit is wel super top in mijn popwereld. Dus bijvoorbeeld zo'n Bach, dat is nummer 1 in de klassiek. Wat is voor jou nummer 1 in de popmuziek? Dat vind ik een hele lastige, maar wel goede vraag. Wat is het ultieme? Old school, de vorige generaties roepen dan voor altijd Beatles. Maar waar komen we bij die uit? Of de die generatie? Hè? Nou, ik denk dat de muziek waar ik heel erg van hou, wat ik zelf ook heel tof vond om te maken, dat het niet per se het perfecte is. Alleen qua sfeer weet het heel veel te pakken. Ja, maar dat kan ik een vorm van perfectie wezen. Maar er is ook wel een band die ik al jaren volg, een Motorpsycho uit Noorwegen. Dat zijn dermate goede muzikanten dat ik gewoon als muzikant ook snap wat zij doen op podium. Dat die gewoon met één oogblik of desnoods een pinkje kunnen aangeven wat de andere muzikant gaat doen. En daardoor gewoon improvisaties van 3 kwartier kunnen doen en spannend blijven. En die kunnen van een metalfestival tot een jazzfestival hebben ze gestaan. Dus die pakken het hele spectrum. En dat is zoveel muzikantschap zit daarin. Dat, bij de liveconcerten kijk ik daar nog altijd met open bek naar. Sta je dan een beetje op qua gevoel van dit is het, jongens? Wat ik mooi vind, ik bedoel, nogmaals, het is wetenschappelijk niet te bewijzen, dat hoed ik al in net. Nee, maar gevoelsmatig. Ja, en ik ben wel heel erg van gevoel in de muziek, moet ik zeggen. Want je hebt ook een band uit IJsland, Sigur Rós. En deze Motorpsycho, het oudere werk, daar zitten emotionele dingen in. In de zin van, dat raakt mij wegens muzieklijnen, wegens opbouw. Dus aan de ene kant is muziek gevoel overbrengen. En daar zit ik wat meer op dan dat het technisch perfect moet zijn. Dus hele super toffe technische progrock. Of een band als Stoel, die is ook technisch perfect. Dat raakt mij minder. Ik heb dan toch liever van het perfecte liedje. En dat ik naar huis ga op de fiets of weet ik veel waar. En dat iets in mij blijft hangen. Of een melodielijn of een gevoel. Of dat ik geraakt ben. Dus ja, dat zoek ik naar. En daar zou voor mij de perfectie in zitten. Niet in hoe goed je iets uit kan voeren. Maar hoe goed jij je verhaaltje bij de bezoeker weet te brengen. Ben ik is wel heel benieuwd van was Jeff van Vins, want dit is die op die muzieklistje. Luister eerst maar even, dan praten we eraan even door.
Sfeervolle, wat trashy klanken. Komt van een label waar ik behoorlijk lang ik al wel redelijk fan van ben. Ik vind het wel heel grappig dat het er niet eens opdoekt. In deze aflevering van Noorderwind Tour Anjuna Beach. In dit geval wie het Oasia, zeg ik het dan goed? Ja, ik denk dat het niet heel veel beter kan. En het nummer Desiree. Hoe komen we hierbij te landen? Ik zou hem Desire noemen. Ja, Desire, ja. Dat was gelijk. Je letten we erin. Ja. Wij willen op het festival een heel breed spectrum doen. En we vinden ook dat de dance in de breedste zin een plek moet krijgen. Deze jongen die werkt al jaren, doet heel veel toffe dingen voorheen met Magnificence. En hij kwam eigenlijk... een duo, hè? Ja, het is een duo, ja. Kijk, wij hebben de afgelopen Pop Awards in januari, denk ik, ook de prijs uitgereikt voor de beste talent. En die is gewonnen door Carmelise, wat techno-dj is. En eigenlijk hebben wij haar gevraagd van, nou ja, weet je, als niet zozeer direct onderdeel van de prijs, maar wel zoiets van, nee, wij geven jou gewoon ruimte, vul het in, doe een Carmelise invites en nodig artiesten uit, waarmee je zelf de avond, de nacht zou willen vullen. Dus hij vult volgens mij van 12 tot 4 een arena, of de café, in ieder geval een podium met haar eigen keuze in muziek. En Oasia is daar één van. Precies. Zij heeft nog een andere DJ en ze draait zelf. Als onderdeel van het Phoenix Festival, als ik niet skekelen gast. Ik praat met Titus van het Veer over het festival. Maak een beetje hoe zijn persoonlijke lijn. Hoe kom je zijn muziek te lonen? Via de TU Delft en projecten bij Keunswerk steen je dan op Vreetianne. Komende vreed is ik er nogmaals bij in Neushoorn dit soort bands en DJ's en projecten om te controleren. Opgegroeid in Snits met de harde klanken, harde bands vooral. En Bach. Ja, en Bach. Die had altijd weer een nieuwsgierig verhaal. En kom sterk. Ja, laten we het toch maar zijn nog niet werken. Want dat is dus voornamelijk hier in Friesland dwaande. Ja, klopt. Juist een ontwikkeling in Friesland, want we hadden de coronaperiode gelukkig afsluiten kunnen. Ja. Het rent weer een beetje normaal. Is het normaal of is er wat verloren intussen? Ja, er zal wel wat veranderd zijn, denk ik. Voor de muzikanten denk ik dat er wel weer een periode aanbreekt waar bijna alles weer normaal wordt. Alleen de rest van de industrie, dat klinkt misschien wat zwaar, maar de randbedrijven, die hebben nog steeds te maken met dure prijzen, personeelstekorten. Dus het is best wel lastig om dat niveau gelijk weer op te gaan pakken. Vanwege mijn werk met het Friestraat Festival merk ik ook wel dat het best wel puzzelen is op bepaalde vlakken. Uiteindelijk kom je uit de situatie waar je ooit als festival je begroting hebt gemaakt voor corona. En nu heb je een situatie na corona en die situatie matcht niet meer. En dat speelt eigenlijk bij alle culturele organisaties denk ik wel. Maar zeker als je evenementen doet, dan is alles zo de lucht in gegaan. Dat je eigenlijk veel, je moet eigenlijk veel meer doen. En dat kost allemaal veel meer geld, maar je hebt niet meer geld gekregen ooit. Nee. Even naar het Phoenix Festival vertalen. Hing het dat van Goodwill Unocore dan? Het was dit jaar wel een beetje spannend, omdat wij als Friesland Pop ook keuzes hebben moeten maken. En het festival eigenlijk gewoon zichzelf wilden laten zijn, in plaats van dat het een vast onderdeel van ons is. Dus wij hebben het wel, maar we hebben in eerste instantie konden we dat niet uit ons eigen middelen rondbreien. Nee, want je vregen met €3 entree bijvoorbeeld. Ja. Laagdrempelig, dat snap ik heel goed. Dat is een ander verhaal. Zeker bij Showcase. Ja. Daarmee zie je wel dat het dus niet op intree draait. We hebben uiteindelijk gewoon een fonds zover gekregen dat ze dit festival dit jaar willen draaien. Ja, maar dan nog artiesten heel leervoer zien en de meesten voor de PA, of valt het wat daar? Wij zijn heel blij met de samenwerking met Sena in dit geval. Laat ik dat maar gewoon zeggen. Daarmee kunnen wij een heel mooi festival doen dit jaar. Ja. En daarmee kunnen we gewoon ook alle acts betalen zoals dat zou moeten. Dus maar we hebben een hele goede en nauwe samenwerking met Neushoorn. Waardoor wij gewoon alle andere kostenplaatjes gewoon goed op elkaar af kunnen stemmen en zoiets realiseerbaar kunnen maken. En wat jij al zei, ook heel betaalbaar voor het publiek. Ja. Want de meeste festivals, je ziet de line-ups van alle festivals, maar je betaalt €270 voor een ticket om naar een, weet ik veel, Down the Rabbit Hole of Lowlands te kunnen. Nou is het natuurlijk geen vergelijking, maar we willen juist wel het voor iedereen heel interessant maken om gewoon lokaal talent te zien en een leuk festival, een leuke avond te hebben. En die €3, dat is voor de geef, zeg maar. Ja.
Droms persoonlijk wel eens van, zoek maar eens 1 of 2 jaar bij zo'n groot festival zitten, dat gewoon eens een keer uit Janken. Want in zo'n provincie, bij de lidse organisaties, je moet altijd creatief wezen. Ik kan me voorstellen dat dat ontzettend leuk is. Ja. Maar ik vraag al een paar hier, dus ik kan me voorstellen als jongens op een bank zitten van, ik zou wel eens een keer gewoon, nou ga je gang. Ja, zeker. Ik zou Tuurlijk weet je dat. willen. Of nee, haast dat net? Ja, absoluut wel. Ja, maar dan denk ik ook wel van, ik denk dat grote festivals in een andere schaal met dezelfde problemen werken. Want dan heb je natuurlijk enorm budget, maar je hebt ook enorm grote acts waar je uit moet kiezen. Dus het puzzeltje zal misschien niet heel anders zijn, of zwaarder zijn, of makkelijker zijn. Die hadden dezelfde stress tussen. Ja, en nou ja, als ik, Phoenix is gewoon een heel mooi festivaltje, omdat ik heel duidelijk weet van wat ik wel en niet kan en wil doen. Voor het straatfestival ben ik in een soort luxe positie dat het een straattheaterfestival is waar muziek ondersteunend en begeleidend en dat maakt het puzzeltje af, maar het is niet waar het om draait per se. Tuurlijk zou ik daar ook wel zwaardere acts willen boeken, grotere acts willen boeken, maar het moet in balans staan met wat wij op het andere vlak doen, want de combinatie tussen theater en muziek moet goed blijven. En dit jaar moet ik zeggen, ben ik heel blij met die programmering. Hoewel dat komende weken pas een beetje naar buiten gaat komen, denk ik. Omdat ik meer tijd heb gehad om dat te kunnen doen. Dus het is ook dat is een beetje een financieel verhaal. En het is vervelend dat het over geld gaat. Maar hoe meer zekerheid je hebt op de lange termijn, hoe langer je kan werken met een vastgesteld budget, in plaats van elke keer maar weer last minute moeten schakelen. En dat geldt ook voor Frieslandpop. Als wij gewoon, dat blijkt nu wel, hoe lang wij artiesten al eigenlijk onder ons hoede hebben. Oud-winnaars als Cloud Service bijvoorbeeld al bij ons bezig zijn. Als je als organisatie een lange tijd de steun krijgt, dan kun je daarop bouwen. En dan kun je veel beter werk doen dan dat je om de 4 jaar of om het jaar maar moet zien hoe het komt. Want dan moet je toch heel erg improviseren. En dus in die zin, ik ben meer gebaat denk ik bij een langere termijn zekerheid dan dat er opeens een zak geld incidenteel komt waarmee ik eenmalig veel kan doen. Een heel lange antwoord op een vrij essentiële vraag, maar goed, dat is het. Lekkere band. Een toffe band. Ik maak ze Cloud Service. Zit voor me net in een diep Friesie, maar wel echt een louter-based band. Het is een academiebandje, hè? Meer, dacht ik. Ik durf het eigenlijk niet eens te zeggen. Ik ken alleen de gitarist Pieter vrij goed. En die zat ook in andere bands altijd. Dus dat is zeker een Friese. Volgens mij zitten nog 2 Friezen. Maar ze zijn wel uitgewaaierd over het hele land. Ja, dat tref je erin. Want het is gewoon een leuke band. Ja. Maar ik neem het alleen dat die academie, D-Drive, dat had best wel een aantrekkende werking op popmuzikanten. Zeker, en dat had dus wel goed in, het idee in Friesland. Dat denk ik ook, ja. Ja, er zijn een aantal ontwikkelingen die je wel kan zien. En dat heeft misschien met opleidingen te maken, misschien ook niet. Het is ook iets van wat al jaren speelt, hoor. Het loopt in ieder geval wat talenten aan. Talenten look ik met talenten aan. En dan krijg je iets toch van een, scene vind ik altijd wat beladen, maar... nee, dat klopt. En, het broeit toch wel weg. Ja, dat klopt. En het niveau is ook aanzienlijk hoger dan het verleden. Het enige wat je dan krijgt is dat bands soms wat projectmatig werken. Dus dat de levensduur, we hebben het dus straks even over Coolquest gehad. Nou, die bestaan al een hele tijd. Ja. En als een bandje van een academie heb ik wel het idee van, we gaan 2 jaar kijken en dit doen. En als het niet leuk is, dan gaan we met een andere samenstelling iets anders doen. En je merkt ook dat heel veel muzikanten in verschillende bands zitten. En welke maar het hardst loopt, krijgt op een gegeven moment wel de prioriteit. Het is een andere manier van werken en het is ook absoluut niet dat ik dat veroordeel. Maar dan krijg je wel als band minder snel een vaste following, een vast, hoe noem je dat, beeld, zeg maar. Dus het is misschien soms iets van de kortere termijn, maar sowieso voor het popklimaat is het hartstikke goed. Omdat er niet alleen op muzikantengebied wordt gedacht, maar in de breedte van de popcultuur. Dus ook qua videografie en beeldende werken of op managementvlak. Er is zoveel talent in de bredere zin van popcultuur wat in Friesland nu zijn weg kan vinden. Phoenix is een onderdeel ook nog van de Friese Lente. Ja. En misschien kunnen we het eindbesluit van dit programma. We draaien nog hier een nummer.
En ik liet hier nog even de keuze meidje welke, want hij heeft nog 12 te staan. Kijk. Dus de meeste Blade Crusher of Ginger om kiezen om als laatste te draaien. Dus ik jou die ter afweging al vast even om. Ja. Maar ik vreeg die eerst even oors. Friesland, wat hoort het eigenlijk in? Het is een soort thema, wieke popmuziek, er wordt van alles dient. Er zijn discussies. Nou, lees maar even uit. Wat is het precies? Het is eigenlijk wat je zegt. Het gaat om dat wij 1 keer per jaar met alle instellingen die met popcultuur bezig zijn, laten zien waar we mee bezig zijn. Heel breed. Dus ook de hele discipline. Dus we hebben inderdaad een avond waar hip-hop centraal staat, het hip-hop debat. Dus vorig jaar ook gehouden. Het is heel goed bevallen. Daarmee kunnen ook die scenes zichzelf een positie krijgen. Dus ze kunnen zeggen hoe ze tegen de scene aankijken, wat er moet veranderen. Maar binnen deze hele week hebben we een magazine, Friese Lente. We hebben een technoavond op de zaterdag, geloof ik. Er wordt een underground avond gehouden op de donderdag. Volgens mij is er ook nog een metal-based thema met workshops of in ieder geval panels en concerten in Iruna. Singer-songwriter festivalletje in Sneek. Dus eigenlijk is de hele Friese popcultuur wordt deze week even in het zonnetje gezet. En als afsluiting, zo zie ik dat een beetje, is dat het Showcase Festival dan Phoenix. Maar ja, het is heel breed. Dus je kunt eigenlijk vanaf woensdag volgens mij allerlei dingen bezoeken. Ja. Als laatste, doe maar eens kiezen. Moeilijk, hè? Of wordt het Blade Crusher? Normaal zou ik zeggen Blade Crusher, maar om wat contrast even te maken met Crowdsurf vind ik Ginge nu ook wel heel tof om te doen. Titus van het Veer, tegen dank dus de wierst. Friesland Pop nogmaals, de kapstok, de aanleiding wie het Phoenix Festival. Daar heeft al van alles over verteld. Heb ik muziek van eruit gehoord. Fredian in Neushoorn. En zo eerst even op de site van Friesland. Of ster op Google trouwens, kun je het de resterende programma ik nog wel van mij krijgen. Succes in ieder geval. Dankjewel. En dit is Ginge en het nummer Mali. From what I Dankjewel, see, jongen. Leuk man. you're not Nou, dit was het. Ja. Oh man, you don't miss me, then